Goedemorgen allemaal, ik ben Randy Randeski. Vandaag ga ik mijn presentatie geven over de module intensieve ouderenzorg. Ik loop mijn stage bij PG-afdeling, daarom heb ik de cliënt met dementie gekozen om mijn presentatie te geven. Dus dit ga ik vertellen. Ja, door demografische ontwikkelingen zoals de toenemende levensverwachting en dubbelvergrijzing groeit het aantal ouderen in Nederland sterk. Dit leidt tot een toename van chronische aandoeningen, waaronder dementie en een grotere behoefte aan langdurige en intensieve ouderenzorg. Doordat ouderen langer leven en vaker meerdere aandoeningen tegelijk hebben, stijgt de prevalentie van kwetsbaarheid en neemt de vraag naar dementiezorg en palliatieve zorg sterk toe. En hier het dubbelvergrijzing volgens CBS 2024 telt Nederland 4,6 miljoen 65-plusser. Dat is 26% van de volwassen bevolking. En 2040 zal dat aantal oplopen tot ruim 5,3 miljoen ouderen, oftewel bijna 30% van de totaalbevolking. En het aantal 80-plusser verdubbelt naar verwachting van 1 miljoen en in 2024 naar 2 miljoen in 2040. En dit is prevalentie en incidentie van kwetsbare ouderen. In 2020 was ongeveer 22% van de 65-plusser in Nederland kwetsbaar, wat neerkomt op circa 37.000 mensen. Van deze groep woonden ongeveer 547.000 ouderen thuis en 180.000 in instellingen. En prevalentie dementie. Ongeveer 290.000 mensen in Nederland hebben dementie. En wordt 2040 dit aantal geschat op meer dan 500.000. En incidentie, elke jaar krijgen we ongeveer 22.000 mensen in Nederland met de diagnose dementie. En prevalentie palliatieve zorg. Ongeveer 110.000 mensen per jaar in Nederland hebben palliatieve zorg nodig. Zoals chronische ziekte, kanker, hartvallen en dementie. En incidentie, jaarlijks overlijden ongeveer 150.000 mensen in Nederland. Daarvan heeft ongeveer 80% een palliatieve zorgbehoefte in de laatste levensfase. Ja, dit is actuele ontwikkeling in het ouderenbeleid. In het ouderenbeleid wordt sterk ingezet op toekomstbestendige zorg via landelijk initiatieven zoals WOZO en ISA. Het uitgangs van WOZO is zelf als het kan, thuis als het kan, digitaal als het kan, met als doel ouderen langer zelfstandig te laten wonen en eigen regie te behouden en ondersteund door passende technologie en zorg op maat. En het ISA stimuleert passende zorg, waarbij zorgverleners meer samenwerken en de nadruk ligt op wat mensen zelf nog kunnen, ondersteund door hun netwerk. En tegenwoordig wordt de eerste lijn zorg versterkt, zoals huisarts en wijkverpleging, en is meer aandacht voor preventie, zoals het vroegtijdig signaleren van dementie en het voorkomen van falincidentie. En in Meso ja, zijn gemeenten via WMO verantwoordelijk voor het ondersteunen van ouderen die thuis wonen. Met voorzieningen zoals huishoudelijk hulp, begeleiding en dagbesteding. En ja, innovatie speelt hierbij een belangrijke rol, zoals in het project Slimme Zorg thuis in Brabant en Limburg, waar technologie zoals beeldzorg en sensor wordt ingezet om ouderen op afstand te monitoren en vroegtijdig risico zoals urineweginfectie of falincidentie te signaleren. Deze initiatieven zorgen ervoor dat ouderen langer veilig thuis kunnen blijven wonen en passende ondersteuning. En dit sluit aan ook bij mijn visie dat ik werk gebaseerd van eigen regie van mensen en ook gebruik van technologie. En ook bij micro, hier is persoonsgerichte zorg. Ja, Obamacare gebruikt ook persoonsgerichte zorg op onze afdeling, zodat wensen en behoeften van cliënt staat centraal. En we gebruiken ook van technologie zoals sensor bewegen en slimme sensor en ondersteuning van mantelzorg. Ja,
mantelzorg hier betrokken met de cliënt. En niet alleen mantelzorg, maar ook keten van de cliënt. Meer ook betrokken nu bij de cliënt. En samenwerking met ketenpartner en de wijk. Ja, bij mijn stageplek hebben we traject dat we in de wijk samenwerking, zodat als bewoners lopen naar buiten, dan kan zij ook, of dan kunnen zij ook naar ons huis terug begeleid. Dus dit is mijn visie als verpleegkundige. Streef ik naar persoonsgerichte ouderenzorg waarin technologie ondersteund wordt ingezet, samenwerking met zorgprofessional en mantelzorg centraal staat en de eigen regie van de cliënt behoefte blijft. Ik geloof dat goede zorg begint met echt luisteren naar de wensen en behoeften van de ouderen, zodat de zorg aansluit bij hun levensverhaal en waarde. In deze tijd van vergrijzing en druk op het zorgsysteem is het essentieel de ouderenzorg niet alleen actueel en efficiënt is, maar ook haalbaar en menselijk blijft. Door innovatie, samenwerking en respect voor autonomie biedt ik zorg die bijdraagt en waardig, zinvol en zelfstandig leven voor iedere oudere. Dus gebaseerd van mijn visie gebruik ik ook persoonsgerichte zorg. Ja, dit is kasus. Tijdens mijn stage werk ik vanuit het concept van positief gezondheid. Dit betekent dat ik niet alleen kijk naar de ziekte of beperking van de cliënt, maar ook naar wat wel mogelijk is. De mens staat centraal, niet de aandoeningen. En ja, volgens het model van positief gezondheid kijken we breder naar 6 dimensie. Mevrouw A doet het op andere vlakken nog goed. Zo is de sociaal betrokken, kan kleine routines zelfstandig uitvoeren. Dus zo zie je de positieve gezondheid mij helpt om persoonsgerichte zorg te werken. Niet alleen door te behandelen wat mis is, maar vooral de ondersteunen wat waardevol is voor mevrouw A en haar dagelijks functioneren. Dus hier, mevrouw A woont bij ons, stafzorg, VPT5, volledig pakket thuis. Alles geregeld voor mevrouw, zoals huishoudelijk, het eten, maaltijden en 24 uur wordt geboden, zorg geboden. En ja, sociaal situatie. Mevrouw heeft goed contact met haar familie, kinderen en bewoners in de afdeling. En vrije tijd, mevrouw kijkt naar tv, luistert naar muziek en samen zitten met bewoners. Dus ja, we eigen regie en zelfstandigheid behouden. Nou, dit is mijn casus. Ik kijk niet alleen van fysiek, maar ook sociaal, functioneel, fysiek, spiritueel en externe factor. Heb ik ook geschreven van de anamnesa, van de data. En ook hier gebruik ik ook positieve gezondheid. Van hier kunnen we kijken, dagelijks functioneren, de score is laag. Dat betekent, mevrouw is... we moeten mevrouw helpen voor de dagelijkse functioneren. Want zij kan niet meer zelfstandig. Zij heeft beperken hier. Daarom is nodig voor mevrouw dat we dagelijks functioneren komen te helpen. Dus dit is een complexiteit-indicator van mevrouw. De zorgsituatie van mevrouw A is complex en instabiel door haar cognitief achteruitgaan. Ja, fysieke klachten en meerdere chronische aandoeningen zoals dementie, OI en trombosbeen. De multidisciplinaire samenwerking is essentieel vanwege de betrokkenheid van meerdere zorgverleners. Dus ja, van hier kunnen we kijken. De complexiteit casus van mevrouw is hoog. Bijvoorbeeld stabiliteit van de zorgsituatie. Mevrouw heeft wisselende gezondheidstoestand door haar cognitief achteruitgang, OI, pijnklachten en andere gezondheidsproblemen. Deze situatie is sterk wisselende en of voorspelbaar. Daarom, de complexiteit is meer. Dus zo heb ik geschreven hier. Dus dit is gegevensverzameling. Ja, voor mijn verpleegkundige diagnose en zorgplan heb ik uitgebreid gegevens verzameld.
in overleg met mevrouw en haar mantelzorg, haar dochter. Door in gesprek te gaan met beide krijg ik inzicht in haar dagelijkse beleving, klachten, gewoontes, maar ook wat zij belangrijk vindt in haar leven. Deze gezamenlijke aanpak sluit aan bij het concept van eigen regie en samen beslissen, waarbij de stem van de cliënt en haar nas centraal staat. Op basis van deze informatie heb ik passende interventie gekozen, afgestemd op haar wensen en mogelijkheden. Ja, van gegevensverzameling gebruik ik Anamnesa Nanda van 13 domein. Bij Nobamacare wordt het formulier intake mix zo gebruikt om gegevens te verzamelen voor het zorglichtplan. Maar dit formulier geeft vaak te beperkt informatie over de echte zorgbehoeften van de cliënt. Daarom maak ik als de zorgverlener liever gebruik van Nanda Anamnesa, die uit 13 domein bestaat en veel diepgaander inzicht biedt in lichamelijk, psychosisch, functionele en spiritual aspecten. Bij de opname van mevrouw A leverde deze methode veel meer relevante informatie op. En met de Nanda Anamnesa kunnen bijna alle aspecten van positieve gezondheid, zoals lichaamfunctie, mentaal welbevinden, zingeving, meedoen en kwaliteit van leven beter worden beoordeeld. Daarom geef ik de voorkeur aan deze aanpak. En tijdens gegevensverzameling gebruik ik ook luisteren, samenvatting, doorvragen, open vragen, actief luisteren en heteroanamnesa. Ja, dit is de anamnesa Nanda 13 domein. Van hier schrijf ik ook data subjectief en objectief. Van domein 1 tot domein 13 schrijf ik ook data subjectief en data objectief. Bijvoorbeeld gezond bevordering. Hier is data subjectief en objectief. Ook voeding, uitscheiding, ademhaling. Tot de laatste domein. Ja, domein bevinden met subjectief, nee, domein groeien en winkel met data subjectief en data objectief. Hier is het instrument die ik gebruik. Pike 15, dit is schaal. Dit is instrument voor pijn. Aangezien dat mevrouw dementie, daarom heb ik deze instrument gebruikt. En POMA voor instrument voor vallen. Ja, deze instrument om het valrisico bij ouderen te beoordelen en MMSE. Dit is omdat bij mevrouw dementie werd vastgesteld, dan test ik de cognitieve vaardigheden van mevrouw om te zien of er sprake was van cognitief achteruitgang. Dit is de test beoordelen van cognitieve functie. Ja, dit is heb ik gedaan. Dit is verpleegkundige diagnose. Die heb ik verpleegkundige diagnose vastgesteld. En samen besloten met mevrouw en met de dochter van mevrouw. 4 diagnoses vastgesteld. Geheugenstoornis, risico op infectie, risico op vallen bij volwassenen en chronische pijn. Ja, de chronische pijn. Mevrouw A ervaart pijn die haar dagelijkse activiteiten belemmert, vooral bij het uit bed komen. Zij en de zorgverlener vinden het belangrijk om deze pijn te verminderen, zodat mevrouw zich comfortabel voelt en haar zelfstandig kan behouden. Omdat mevrouw die zelf aangeeft, is het pas om de diagnose te stellen en gerichte pijnstrijding te plannen. En dan risico op infectie, omdat mevrouw vaak bij UI gekregen en ook mevrouw is resistentie tegen antibiotica. Daarom vindt mevrouw belangrijk om UI te voorkomen. En risico op vallen bij volwassenen, omdat mevrouw paar keer gevallen en altijd vergeten om haar rollator mee te nemen. Daarom vindt mantelzorg en mevrouw, dit is belangrijk om risico op vallen te vaststellen. En geheugenstoornis, omdat mevrouw vergeet en zij vergeet haar sieraden waar gelegd is en altijd
de zorgverlener beschuldigd van. Daarom vindt mantelzorg en mevrouw deze diagnose belangrijk om te vaststellen. Dus ja, dit is shared decision making. In mijn zorgverlening heb ik gewerkt vanuit het principe shared decision making. Dit betekent dat ik samen met mevrouw en haar mantelzorgbeslissing heb genomen over haar zorg. Ik gaf uitleg over verschillende verpleegkundige diagnoses, zoals geheugenstoornis en valgevaar en wat de gevolgen daarvan kunnen zijn. Mevrouw A heeft vervolgens zelf gekozen welke diagnose zij belangrijk vindt om vast te stellen. Ook bij het kiezen van interventies zoals pijnstilling, het gebruik van een koolpack, geheugentraining en het aanbrengen van visuele hulpmiddelen op haar kamer. Dus van share decision making samen met mevrouw A en haar dochter besloten. Dit is actief zorgplan bij chronische pijn. Doelen binnen 4 weken kan mevrouw de pijn onder controle behouden en de gevoelde pijn verminderen met behulp van een pijnscore. Interventie, medicatie toedienen, analgetiek gecombineerd met non-analgetiek therapie. Bij deze mevrouw krijgt 500 milligram keer de paracetamol. Ik heb episode gemaakt om te observeren en evalueren is dat de pijn verminderen. Maar van episode blijkt de pijn nog steeds en nog niet verminderd. Daarom heb ik samen met de specialist ouderen geneeskunde bespreken de dosis van paracetamol verhoogd naar 1003 keer. En ook diclofenac diclofenac gel gegeven. Want mevrouw heeft pijn in de heup en moeilijk om op te staan. Daarom samenwerken met ouderengeneeskunde heb ik zo geregeld. En ook, ik heb van de journal gevonden over non-analgetiek therapie. Dat is Colpack. Dat is ja, tegen de pijn, verminderen tegen de pijn. Dus besproken met specialist ouder- en geneeskunde en mantelzorg, haar dochter, om Colpack te geven voor verminder tegen de pijn. En dat akkoord. Dus ik gebruik paracetamol en diclofenac gel en Colpack voor tegen de pijn. Een risico op infectie. Doelen mevrouw blijft gedurende een periode van 4 weken vrij van klinische symptomen van urineweginfectie. Onder kort, troebel of sterk ruikende urinepijn bij het plaatsen en verandering in het gedrag. Interventie, hier infectiepreventie. Dus hier heb ik tijdens teamoverleg, ik heb een poster gemaakt, zodat die poster kunnen op de toilet van mevrouw. De bedoeling van poster is, zodat de collega weet hoe moeten we schoonmaken of hygiëne geven naar mevrouw A. Van sommige collega's doen hygiëne van achter naar voor. Maar dat is verkeerd. Daarom mevrouw krijgt urineweginfectie. De bedoeling is om hygiëne te geven van voor naar achter. Dus heb ik tijdens teamoverleg educatie gegeven. En ook tegen mantelzorg, ook tegen mevrouw. En ook mevrouw vergeet soms haar incontinentiemateriaal te vervangen. En hier, ja, en hier heb ik wisselschema opgesteld met herinnering via een alarm op de werktelefoon, zodat we kunnen op tijd incontinentiemateriaal wisselen. Dus heb ik hier agenda gemaakt om pansbroek te wisselen. Dit is risico opvallen bij volwassenen. Mevrouw blijft gedurende de komende 4 weken vrij van valincident. En interventie valpreventie. Hier heb ik samenwerking met ergo en fysiotherapeut. Ja, ik heb ergo en fysio inschakelen om valrisico te verminderen. Samen met de ergo verlaag de
we het bed en vervangen de scherpe tafel door een ronde. En ook van de fysiotherapeut adviseer dagelijks oefenen met de zitfiets. Daardoor we begeleid mevrouw elke dag om zitfiets om de heup te versterken. En de laatste gehoorstoornis. Binnen 6 weken is mevrouw in staat om gehoortherapie toe te passen. Dus interventie hier, gehoortraining. Ja, het doel is dat mevrouw belangrijke zaken beter onthoudt en minder paniek raakt, omdat ze vaak vergeet wanneer de kapper komt of ze bezoek heeft gehad, kan ze angst worden. Ook kan mevrouw opschrijven waar ze waardespoelen bewaart, zodat ze deze terug kan vinden. Want mevrouw vergeet altijd haar sieraden. En mijn collega en zorgverlener beschuldigt van, mevrouw heeft schulden van zorgverlener. Daarom heb ik in agenda geschreven waar de spoelen eh, of zij een agenda hebben. Dus dit is, ja. En waarborging van de kwaliteit. Om de kwaliteit van zorg voor mevrouw te waarborgen, heb ik voortdurend afgestemd, gemonitord en geëvalueerd. Multidiscipline overleg. Ik werk samen met fysiotherapeut, ergotherapeut, huisarts, specialist, verpleegkundige specialist, mantelzorg, om interventie op elkaar af te stemmen. Familie en mentalzorg betrekken. Ja, in overleg met mantelzorg zijn wensen en behoeften, voorkeuren en zorgen besproken. Observatie en monitoring. Ja, ik hield dagelijks observatie en rapportage bij, zoals pijnscore, cognitief functioneren en valrisico, om te kunnen evalueren of de interventie effectief waren. Evaluatie en bijsturing. Na signaleren dat pijnmedicatie onvoldoende werkt, werd in overleg met de specialist de dosering aangepast en kooltherapie toegevoegd. Gebruik van hulpmiddelen met agenda gegons, poster en visuele herinneringen wordt mevrouw A ondersteuning haar zelfstandigheid. Structureel afspraak binnen het team. Er zijn werkafspraken gemaakt, zoals een alarmschema voor het wisselen van incontinentiemateriaal, zodat collega consequent handelen volgens het plan. Wet en regelgeving. ehm, ja, zoals wet langdurigzorg bieden kaders voor ondersteuning, hulpmiddelen en begeleid om de zelfredzaamheid en kwaliteit van leven van mevrouw A te verbeteren. En privacywetgeving beschermt de persoonlijke en medische gegevens van mevrouw A en regelt wie toegang heeft tot haar informatie. Ja, wet zorg en dwang beschermt mensen met een verstandelijke beperking of psychogeriatrische aandoeningen tegen onvrijwillige zorg en regelt dat onvrijwillige zorg alleen onder strikte voorwaarden mag worden toegepast. Ja, dit is mijn bronnenlijst. Dankjewel voor jullie aandacht.